Alles wat een beetje ongewoon is, vind ik boeiend. Ik neem mezelf de rattenschitter. Op een ecologische manier ratten bestrijden. Hoe komt het erbij? Ja, dat is bij toeval. Bij toeval kwam ik een rattenschitter zien op televisie. En toen later kwam ik hem nog een paar zien. Ik dacht, hier maak ik wat mee doen. En toevallig begon die man een opleiding. En die had ik volgen. En dan had ik nog een opleiding volgen. Ja, en zo is het een beetje ontstaan. Ja. Wat vies dat hier mooi aan? Ja, het is een beetje de mensen helpen eigenlijk. Hè. Van, de mensen hebben les van de ratten. Hè. Dat vergeeft Broek en mij eigenlijk niet meer. Deze boer belde me op en die zei van ja, ik had wat les van ratten bij de maïsbult. Ik had mijn dochter een beetje van, u fretten gaten in het zeil. En dan begint het te broeien, dus dan gaat er de pruters keer van. En dan ben je van Janus weer voor het eerst aan het zitten. En nou, het resultaat mij er wel wijzen, want ik ga een roene stikzandje in 18. Wie kan ze aan zo tellen dan. Maar ik had namelijk vol. Een haarspotter, die maakt het warmtebeeld is dit. En dan alles wat warm is, dat lucht het op. En daarmee kan ik ze heel goed spotten. En op het geweer had ik een restlichtkijker, zat ze dan nemen met infrarood. En dan kan je echt, nou ja, die maakt het van de nacht, maakt het er deilig zuur. In hoofdzaak zijn de ratten jongenswarber. Zodra het donker wordt en rustig wordt op de bjorkerij, de luchten hier vaak dan wat uit. En dan komen die beesten tevoorschijn. 's Nachts is de natuur heel anders. Dat is echt het mooie van dit vak. Het heel- en nachtleven, dat kerst deze kijkers heen zien. En dat is wel spectaculair. Ik zet het veld vol met gewoon. En dat is juist ons niet. Vlucht nog een lip. Ja, dit is een beetje een semi-hobby. Dit is wel een officieel bedrijf. Maar de kosten die ik ermee verdien, kan ik het materiaal mee betalen. Zo was het een beetje bezien. Ja. Dus ik doe het een beetje voor de hobby. En wat is normaal in het leven? Ben ik sprinklermonteur. Natuurlijk. Ja, ja, ja. Ja, dat is heel iets hoor. Ik doe net alleen een ratten shit, maar ik doe ook mollen vangen. Ik doe gwozen verrijen. Zodat het heet, nou ja, neem maar op, vogelverrijen. Ik heb nog roofvogels thuis. Alles wat een beetje ongewoon is, vind ik boeiend. Kom hier, kom op. Hey, Spijkie. Dit zijn woestijnbuizers. Ik kom uit Zuid-Amerika. Het is een zeer makkelijke vogel. Hier een boer die hier les van vogels in de stal. En de vrije drak daar ook een dwangkoer. En ik zei ze eigenlijk nooit nee. Dus ja, ik had wat vogels onderskaft en begon te trainen. En nou, doen we dat er ook bij. Een beetje vogels verjagen uit de stal en doven en neem maar op. Voert de vrouw het ik prima? Zulke hokken in de tuin? Ja, die wennen het op zichzelf. Dus. Dan ben je eigen baas. Ik ben eigen baas. Draagtier van de rat is 2 weken. Dus als een perke ratten hast, ze krijgen zo'n tot 12 jong gemiddeld. En de jong ben na 6 weken ben ze echt vruchtbaar. Dus als een koppeltje ratten op die hier hast, en de omstandigheden zijn gunstig, dan kan aan het eind van het jaar haast van 2000. Dus vandaar dat rattenbestrijding soms echt heel nodig is. Ik ga precies 20 scatten. Ja. Nou ja, de boer is er heel tevreden mee. En die hier net verwachten dat de safval zien. Dan krijg je nooit al je voor. Nee, ik krijg ze nooit al je fjord. Dat bestaat niet. En dat hoeft ik net.
Want zie je er eigenlijk ook wel een beetje bij. Nog een keer op naar de huis waren met de kachel, ja. Ja, een glaasje poeiermolken met wat slagremmen.